Ik ben Pim van Hilten, commentator al meer dan 36 jaar hier in Waterland-Kerkje. Elk jaar met plezier terugkomen om dit verslag te maken. We hebben vandaag een fantastische dag. We zagen er niet naar uit dat we vanmiddag wedstrijd zouden hebben. Omdat de baan helemaal nat en modderig en alles was. Maar de organisatie heeft er alles aan gedaan om hier toch vanmiddag te kunnen wedstrijd rijden. Vanmiddag hebben we gezien dat we ondanks nog een extra bui een prachtige middag hebben gehad. Dus 2019 sluiten we af als een topdag in Waterland-Kerkje. En tot 2020 zijn we weer terug. Tot dan. Moet nog een kusje in ook. Ja. Die krijg je erbij vandaag. Nummer 2. Ben je nog altijd zo verlegen? Oh man. Komt er tenminste recht op af. Hallo, is het? Dan gaan we naar de 4,5 ton boerensport. Op de derde plaats Ellen Haakjes. Waar is de Frankenille met de hop gelachen? Nummer 2, Bart Huigen. Ah, dat is een manier. Nummer 1, Gebroeders de Bats. Op de eerste plaats Jennifer Dieleman. Applaus, kom op jongens, dames en heren. Even een applaus, hè.